Nou, een beetje warm voor de oerak natuurlijk. Je nog barbecuen en twee biertjes drinken. Ja. Dan zag je dat elke keer, een beetje traditie. Hè? In de hechtepunten de oude Roene achter hier. Dan voor het eerst heen gegaan. En ja, we wisten natuurlijk nog net zo goed hoe wij komen moesten. Op een show het Frieslandboer, ontzettend. Ik denk, nou van mij ben we nog in Grace. Ja, dat is natuurlijk net de bedoeling. Ik denk dat het hoogtepunt is dat je leuk met snel voort bent. Het mooiste feest van het jaar is als ik altijd maar samen. Dus, Met snel voort, met je vrienden, dat is het mooiste wat er is toch? ja, de gezelligheid met elkaar, hè. Dat is het hoogtepunt altijd. Die doen je het raad de twaalling. We hebben hier al je broers staan, maar Ian is een twaalling. En die maakt de show rieren. Ik ben Jelle. Draaien. Jou hoor. Nee, ik ben jou. Rij op. Draaien. Jou hoor. 6.